De openbaring van Johannes, hoofdstuk 10. Toen zag ik een oorde engel, een sterke een, uit de hemel del komen, kleid in een wolk en met de Rijnbogen boven de holle. Zijn gezicht streelde als de zinne en zijn skonken als pilders van vuur. In de hand hield er een lietse boekrollen die het openteerd weer. Hij zette de rechtervoet op de zee en de linker op het land. En hij begon luid te razen, liek als een leeuw brinsget. Doet de raast hier klonken zo'n tongerslagen. Doet de zo'n tongerslagen klonken hierin, wou ik het opschreeuwen, maar ik jette een stemme uit de hemel zeggen, verzegel je wat de zo'n tongerslagen sprutsen hebben, schreeuw dat net op. Doe stuts de engel, die ik boven op de zee en boven op het land staan zag, de rechterhand omheeg naar de hemel, en hij die een eed bij hem, die in alle eeuwigheid libbet, die de hemel schepen had en wat daarin is, het land en wat daarop is, en de zee en wat daarin is. Hij zwadde, nou is er geen tijd meer oer. Nee, als het zover is dat de zon de engel trompettet, wordt het geheime reeds besluit van God volbracht, dat er zijn feinden de profeten verkondigen had. Doe praatte de stem die ik uit de hemel jet hier op nijtjen mij, die zei, kom, neem de lietse boekrollen aan, die het openteert in de hand leidt van de engel, die boven op de zee en boven op het land stiert. Ik ging naar de engel ta, en vreeg hem of er mij de boekrollen aan woe. Hij zei je mij, neem hem en eet hem op. Het zul die der bitter van wezen in het lief, maar in die molle zul het zo zwiert als hunnig smijtje. Toen nam ik de boekrollen aan uit de hand van de engel en eet die op. En die smakken mij in de molle zo zwiert als hunnig. Maar doet ik hem opeten hier, waart het mij bitter in het lief. En er waart je mij zijn, du moest opnieuw profeteren oer een menigte volken en naties en koningen van allerhande taal. Hoofdstuk 11. Toen kreeg ik een reid als meetstok, en er waard mij zijn, kom oerheen en meet de tempel van God en het altaar op, en de mensen die daarin aanbidden. Maar liet het boetenste verhaal van de tempel der boeten, en meet dat net, want dat wordt aan de heidenvolken oerlitten, en die zullen de heilige stad 42 maanden lang verwaarden. Dan zal ik mijn beide getuigen sturen om te profeteren, 1260 dagen lang, mij zekken om het lief. Dat binnen de beide olijvenbjemmen en de beide kandelaars die voor de Heer van de aarde staan. Als een harren wat dwaan wil, komt harren vuur tot de moele uit om haar vijanden te vertarren. Zo zullen de meesten sterren die harren wat dwaan willen. Die beide hebben de macht om de hemel aan te sluiten, dat er geen rijnwetter valt, zolang als ja dat voor zijn hebben. Je hebben ook macht over de wetters om die in bloed te verooien en om de aarde met allerlei plagen te slaan, zo vaak als ja willen. En als ze haar getuigenis volbracht hebben, zal het beest dat uit de aargroen opkomt met haar oorlogje, en het van haar winnen, en haar om hals brengen. Haar lieken zullen op de strippen liggen in de grote stad, die in geestelijke zin Sodom en Egypte jet, dat haar Heer ek kruisige waard. Meesken uit de volken en stammen en naties van allerhande taal zullen haar lieken liggen zijn, 3 en een hele dag lang, en ze willen net leien dat die in het graaf lijnd worden. Dan binnen de bewoners van de aarde blied om harren. Ze hebben willen en jouwen een waar presentjes, want die beide profeten wienen de bewoners van de aarde te groot last. Maar doet die 3 en een hele dag omwienen, blaasde God weer een geest van leven in harren, en ze gongen weer recht op haar skonken staan, dat die harren zeggen waar een heiselijke kjel. Doe jedden ze een luide stemme uit de hemel, die tjen harren zei, kom omheeg, hierhenne. En ze voeren naar de hemel ta op een wolk, wilst haar vijanden haar zeggen. Op hetzelfde stuit kwam er een verheftige aardbeving.
dat een ziende part van de stad stwatte in, en daar rekken bij die aardbeving zo'n 1000 mensen deer. De oren waren bang en joegen de God van de hemel ere. De tweede weerop is voorbij. Nou komt mij gauwens de tredde. Doe trompette de zonder engel, en in de hemel begonnen luide stemmen te roepen. Het koningschip oer de wraak is van uws Heer en zijn Messias, en hij zal in alle eeuwigheid koning wezen. En de 24 oudsten, die voor God op haar tronen zitten, lieten haar varoer vallen met de holle op het groen en vereren God bij de woorden. Wie dank je jou, Heer, almachtige God, die het is en die het wie, dat jou grote macht aannomen hebben en het koningschip aangeen binnen. De heidenen wienen leuk worden, maar nou is jouw tijd komen om leuk te worden en de deerden te oordelen, en om jouw feinden, de profeten en de heiligen die jou vereren hadden, lieds en grut haar leen te jaan, en om de lui die de eerde verdeelgen willen, zelfs te verdeelgen. Doe gong de tempel van God in de hemel open, en de arke van zijn verbond weer te schijn in zijn tempel. En het begon te weerlichten en loer te tongeren, en er kwam een aardbeving en een zware hagelbui. Hoofdstuk 12. Doe verschijnde er een machtig teken aan de hemel. Een vrouw, bekleid met de zinnen, en met de mannen onder haar voeten, en op een holle een kroon met 12 sterren. Die verwachtte een ben, en ze raasde uit vanwege de vlagen en de pine van de bevalling. Doe verschijnde er nog een oorteken aan de hemel, dat wie een grote, vuurrode draak, met zo'n koppen en 10 gwannen en met zo'n diademen op die koppen. Met de stut regen er een tredde part van de sterren van de hemel en smeert die op de aarde. Doe stier de draak voor de vrouw die bevallen moest om haar ben op te eten als ze het te wraak bracht hier. Doe kriegen ze een ben, een jongen, die alle volken met een ijzeren staaf hoort je zal, maar haar ben waat er hastig wijhellen naar God en naar zijn tronen te. En de vrouw vlechte naar de woestijn. Daar had ze een plak dat God voor haar kleermaken had. Op dat plak zal er 1260 dagen voor haar eten zwargen worden. Toen kwam er oorlog in de hemel, met dat Michael en zijn engels met de draak vochten. De draak en zijn engels vochten ook, maar die konden het net houden. En er weer tenij voor haar geen plak meer in de hemel. Delsmieten waard de grote draak, de oude slange, die de duivel en Satan neemt wordt, en die de hele wraak op het doel brengt. Ja, delsmieten waard er op de aarde, en zijn engels waren tegelijk met hem delsmieten. En ik hoorde een luide stemme in de hemel roepen: Nou is het heil, de kracht en het koninkrijk van uw God komen, en de macht van zijn Messias. Want de aanklager van uw broeren is delsmieten, die het harren bij nacht en bij dag bij God aanklagen. Je have het van hem woon troch het bloed van het lam, en troch het getuigenis dat ze sprutsen hebben. Ze binnen staan, ze hebben haar lippen daarvoor oorhaan. Wees daarom blied, je hemelen, en die daarin wen je, maar wee jimme laan en zee, want de duivel is te jimme del komen. Brein roer, omdat er weet dat zijn tijd haast om is. Doet de draak vernaam dat er op de aarde delsmieten wie, zette er de vrouw achterna die de jongen te wraak bracht hier. En aan de vrouw waren de beide vjukken van de grote eerenvogeljoen om naar de woestijn te vliegen naar haar eigen plak, dat ze een tijd en tierden en een hele tijd eten krijgt en dat de slangen net bij haar komen kan. Doe spuide de slangen uit zijn bek de vrouw wetter achterna. Net lieker als wie het een rivier, om haar troch die rivier voortspelen te laten. Maar de eerde woer de vrouw helpen en die de moele iepen om de rivier te verzwolgen die de draak uit zijn bek spuit hier. Doe waat de draak poer lulk op de vrouw en hij ging voort om te oorlogen tjen haar oren ben,
die het haar aan Gods geboden hadden en bij het getuigenis van Jezus bleven. En hij bleef staan op het strand van de zee. Hartstuk 13. Doe zeg ik een beest uit de zee opkomen met 10 gwannen en 10 koppen. Zijn gwannen zitten 10 diademen op en op zijn koppen staan een Gods lasterlijke namen. Het beest dat ik zeg lieke op een panter, maar zijn poorten wienen als van een beer en zijn bek als die van een leeuw. En de draak droeg hem zijn macht, zijn tronen en zijn grote volmacht oer. Zat het metalieke wie een van zijn koppen dodelijk verwonnen, maar die dodelijke woene waard dochs weer beter en de hele vraat roen vol bewondering achter het beest aan. Ja, vereren de draak omdat er zijn volmacht aan het beest oordroegen hier en ze vereren het beest met de woorden: waar is opwoeksend in het beest en waar dwar de strijd met hem aan? Hij kreeg een moele om te zwetsen en om God te lasteren en hij mocht 42 maanden lang zijn gang gaan. Hij deed de moele iepen om God te lasteren, om zijn namen en wenplak te lasteren en haar die in de hemel wenje. Doe mocht er de heiligen beoorlogen en het van haar winnen, en hij kreeg het vatsissen oer alle stammen, volken en naties van allerhande taal. Hem zullen vereer je alle bewoners van de aarde, der te namen zoente groenlezing van de vraat net van opschreeuwen stiert in het levensboek van het laam dat slachte is. Wat eren had, liet hem jere. Wat een oor gevangen neemt, rek het zelfs in gevangenschap. Wat een oor mij het zwart deerslacht, die moet zelfs mij het zwart deerslaan worden. Hier komt het op het uithouden en de trouw van de heiligen aan. Doe zeg ik een oorbeest uit de aarde opkomen, dat hier 2 gwannen, liek als die van het laam, maar het spreekt als het draak. Het oefent alle macht van het eerste beest voor die zijn eigen uit. Het zwarget ervoor dat de aarde en haar bewoners het eerste beest aanbidden, dat beter worden weer van zijn dodelijke woene. Het docht grote wondertekens. Ja, het liet vuur uit de hemel op de aarde del komen voor de eigen van de mensen. Het brengt de bewoners van de aarde op het doelen, troch de wondertekens die te dwaan mij voor het beest, want het bepraat de bewoners van de aarde om een beeld te maken ter ere van het beest, dat troch het zwart verwonnen en dochs weer leven worden weer. Toen mocht het beeld van het beest al leven brengen, en het begon te praten, en het zwarge ervoor dat elk die het beeld van het beest net vereren, van kant maken waard. En het zwarget ervoor dat elke ene, liets en grut, riek en arm, vrije en slaaf, een merk op een jochterhaan of op een varholle krijgt. En dat net één keepje of verkeepje kan, oors net als dit als merk de namen van het beest of het getal van zijn namen draagt. Hier komt het op begrip aan. Die verstaan had, liet die het getal van het beest uitrekenen, want het is het getal van een meeske. Zijn getal is 666. Hartstuk 14. Doe zeg ik in mijn visioen het laam op de berg Sion staan, en daar staan 144.000 meesken bij hem. Harren stier zijn namen en de namen van zijn heid op een varholles kroon. En ik jette een lood uit de hemel als van maanske wettervloeden, en als het bolderen van zwiere tonger. Het lood dat ik jette hier van de muziek van harpspeelders die op haar instrumenten speelje. Ja, zongen een nieuw lied voor de tronen en voor de 4 levende wezens en de oudsten. Net één kon dat lied leren, oors net als de 144.000 die vrijkocht binnen van de aarde. Dat binnen ja, die haar net terug omgang met vrouwje besmorgen hebben, want ja binnen zuiver. Dat binnen ja, die het laam volgje, werd het ek henne giet. Die binnen uit de meesken vrijkocht als een eerstlingsjefte voor God en voor het laam. In haar moele wie geen spoor van legen te vinden, ja binnen zonder lek of brek. Doe zeg ik een oorengel, heeg aan de hemel vleenen, die hier een eeuwig evangelie.
om dat te verkondigen aan haar die op de aarde te houden, aan alle naties, stammen en volken van allerhande taal. Hierop luidt: vrees je God en jou hem ere, want de tijd is komen dat hij rug die houden zal. Aanbid de schepper van hemel en land en zee en van de waterbronnen. Toen kwam er nog een tweede engel achteraan, die zei: vallen. Vallen is het grote Babylon, dat alle volken drinken litten had van de wijn van haar hartstochtelijke gorkerij. Er kwam nog een derde engel achter haar aan, en die roep luidt: wat het beest en zijn beeld aanbidt, en hem het merk op een voorholle of op een hand zetten lid, zal zelfs ek drinken van de wijn van Gods grieme, die het onvertenne ingetten is in de beker van zijn grieme. En hij zal mij vuur en zwevel pinigen worden voor de eigen van de heilige engels en van het laam. De reuk van haar piniging stiegt in alle eeuwigheid omheeg. Er is nacht en dag geen rest voor de aanbidders van het beest en zijn beeld, en voor wat haar het merk van zijn naam Jan litten hebben. Hier komt het aan op het uithouden van de heiligen, die het haar aan Gods geboden hadden en Jezus trouw blijven. Doe jij dik een stemme uit de hemel, die zei: schreeuw op. Gelukkig binnen tenij de deerden die in de Heer sterren. Ja wis, zei de geest, want ze zullen uitresten van haar bodjen, want al haar werk giet mij haar. Toen kwam er in mijn visioen een witte wolk aan, en daar ziet een op, die op een meisjeszoon lieke, met een gouden kroon op de holle en met een scherpe zichte in de hand. Er kwam een andere engel uit de tempel, en die roep luidt in hem die op een wolk ziet: slag die zichte daarin, en zicht je, want de tijd om te zichten is komen. De vrucht van de aarde is meer als een riep. Dus sloeg hij die op een wolk ziet, zijn zichte daarin op de aarde, en de aarde waard zichte. Nog een andere engel kwam uit de hemelse tempel, en ek die hier een scherpe zichte. Nog weer een andere engel kwam bij het altaarwei, die gang oor het vuur. Die roep luidt in de oren die de scherpe zichte hier: slag die scherpe zichte erin, en hel je de druiven in van de druivenbeem die de aarde is, want zijn wijndruiven binnen riep. Dus sloeg de engel zijn zichte erin op de aarde, en hij helle de vrucht in van de druivenbeem die de aarde is, en smiet die in de grote wijnparse van Gods grieme. Die wijnparse waar trapen boeten de stad, en er kwam zandbloed uit de parse, dat het stier aan de hieste tjemen ta 1600 stages vier.